vond dat wel aan bod kwam als iets zeer relevant. Dan ook die openheid vanuit het werkveld, maar ook vanuit de lerarenopleiding zelf. Dus in welke mate kunnen die ook gelinkt worden en kan er ook in teruggekoppeld worden, zoals dat we daar straks hebben aangehaald, die mentorendag bijvoorbeeld, of telefonisch contact opnemen in verband met de stages die negatief zijn verlopen. Dus daarvan terugkoppeling van leraaropleiding naar werkveld en omgekeerd. En dat hoort ook bij communicatie in feite. Dan heb ik ook nog iets uitgewerkt in verband met draagkracht. Dus de draagkracht voor de mentoren, in welke mate kunnen we dat bevorderen. Ja, planlast zijn daarbij belangrijke aandachtspunten, ook de tijd. En het feit dat dat een win-win situatie moet zijn tussen beiden, denk ik dat ook heel belangrijk is om de sensibilisering naar scholen toe positief te laten uitkomen. En ik denk dat scholen en leerkrachten meer gemotiveerd zijn als ze inderdaad overtuigd zijn van die win-win-situatie. Dus dat is hiertoe. Ze worden alle drie als volwaardige partners van elkaar beschouwd. Student is een meerwaarde door het feit dat hij min of meer vaak gestuurd werkt. De mentor is gemotiveerd omdat hij op de hoogte is en ook betrokken partij is. En de opleiding die voedt zowel de student als die voedt de mentor. En die zorgt eigenlijk zo'n beetje voor de geleide die mevrouw Tussenhand en die geeft alles in plaats. Ik heb eigenlijk gewoon een aantal elementen opgeschreven die denk ik voor mij wel belangrijk zijn, dat meegenomen wordt. Het eerste is eigenaarschap van alle partners. Dat zowel de student eigenaar is als het project als de opleiding daarmee in zijn ding en ook de scholen. De verbondenheid, dat je die creëert op alle niveaus en zowel van klein naar groot. En ook, maar dat is niet direct voor feedbacks, maar ook misschien ook ruimer bekijken van bijvoorbeeld een uitwisseling met hoe doet de sociale school haar stages, waar ik meer ervaring mee heb, die eigenlijk helemaal anders liggen, of toch wel vrij verschillend zijn van hoe dat de stagebegeleiding hier is. Maar ik denk dat er zeker mogelijkheden zijn om van elkaar te leren. En dat ook misschien wel interessant is om daar aan een plaatje te gaan bekijken.